Diktator Xi Jinping! Diktator Xi Jinping! Diktator Xi Jinping! Diktator Xi Jinping! We want freedom! We want freedom! We want freedom! We want freedom! Free Uyghur now! Free Uyghur now! Free Uyghur now! Free Uyghur now! Wake up, Netherlands! Wake up, Netherlands! Wake up, Netherlands! Wake up, Netherlands! No more China! No more China! No more China! No more China! Free Uyghur! Free Uyghur! China live, people die! China live, people die! China live, Uyghur die! China live, Uyghur die! China live, people die! China live, people die! China live, Uyghur die! China live, Uyghur die! What we want? Freedom! What we want? Freedom! What we want? Freedom! Today, why we are here? Why the Uyghur people are here? Right now in China, there is more than 3 million people in the concentration camp. Think about it. In 2018, in China, they still have concentration camp, but only for the Uyghurs and also Kazakhs. We are here today because we want to let the world stand up against China. Let the China close the concentration camp right now. Freedom for the East Turkestan. Freedom for the Uyghur people. There is every day more than 1 million people in the concentration camp. They are suffering everything you cannot imagine. Please, Netherlands, please, Europe, please, whole world, stand up against China. Because the Chinese government is the biggest virus in the world. We have to know, we have to understand, we have to stand up against the dictator Xi Jinping and the terrorist Chinese government. Freedom for East Turkestan! Freedom!
Think about it. Put it on yourself. If you're not allowed contact with your mother, or with your father, or with any family member, of your any person from your family member, think about what you're gonna feel. I couldn't contact with my family, and also them. Some of them, they have children, their wife, their husband. We couldn't contact with them anymore. Only because the Chinese, shameless Chinese government. Chinese autoriteiten hebben de hieronder genoemde mensen naar de kampen gestuurd. Internationaal erkende wetenschapper Dr. Rahila Dawood, populaire zanger Abdel Aoud, professionele voetballer Efkan Hezem, universiteitsvoorzitter Tashpola Tayyip en Galmurat Groeper. De Chinese autoriteit heeft nog 82-jarige beroemde religieuze meester die met toestemming van de Chinese overheid de Koran naar de Oeigoerse taal heeft vertaald, Mohammed Salihjan, vastgehouden. Hij is in de kamp overleden. Maar het is niet alleen voor beroemde mensen of voor degenen die naar het buitenland op bezoek zijn geweest. De problemen gelden ook voor alle Oeigoeren in Nederland. Zo bestaan er meer dan miljoenen nare en verschrikkelijke verhalen over deze kampen. De Oeigoerse radiozender RFA vertelde dat de Chinese autoriteiten in de Oeigoerregio massale crematiecentra gebouwd hebben. Ondanks dat het een soort waarschuwingssignaal is de rest van de wereld stil. We willen onderzoeken dat de Nederlandse overheid, politici, non-regionale organisaties en sociale groepen tegen het Chinese schandelijke beleid en stem zullen vormen voor de beëindigen van de ongekende geweld door samen actie onder te nemen. Help ons en bevrijd de Oeigoeren. Vrijheid voor Oeigoeren! Vrijheid voor Oeigoeren! Vrijheid voor Oeigoeren! Vrijheid voor Oeigoeren! Help ons Nederland! Help ons Nederland! Help ons Nederland! Help ons Nederland! Sluit de kampen! Sluit kampen! Sluit de kampen! Sluit kampen! Stop China! Stop China! Stop de dictator! Stop de dictator! Stop de dictator! Stop de dictator! Vrijheid voor Oeigoeren! Vrijheid voor Oeigoeren! Vrijheid voor Oeigoeren! Vrijheid voor Oeigoeren! Bevrijd de Oeigoeren! Bevrijd de Oeigoeren! Bevrijd de Oeigoeren! Bevrijd de Oeigoeren! Help ons Nederland! Help ons Nederland! Help ons Nederland! Help ons Nederland! Help ons Europa! Help ons Europa! Help ons Europa! Help ons Europa! Stop China! Stop China! Stop China! Stop China! Stop China! Stop China! Sluit de kampen! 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 Vrijheid voor Oeigoeren! Vrijheid voor Oeigoeren! Sluit de kampen! Sluit de kampen! Sluit de kampen! Sluit de kampen! Help ons Europa! Help ons Europa! Help ons Europa! Help ons Europa! Fascist China! Fascist China! Fascist China! Fascist China! Vrijheid voor Oeigoeren! Vrijheid voor Oeigoeren! Sluit de kampen! Sluit de kampen! Vrijheid voor Oeigoeren! Vrijheid voor Oeigoeren! Stop China! Sluit de kampen! Help ons Nederland!
and gentlemen, does anyone believe that an existence of concentration camps in this 21st century? I think it's unbelievable. But in this modern era, in this developed century, a concentration camps began to exist in East Turkestan, where it's colonized by China government. So-called re-education camps are aimed to brainwash for Uyghurs. The people who locked up in concentration camps are forced to learn Communist Party's rules, principles, and forced to praise Communist Party and thank Communist Party. Already more than 3 million people are locked up. In short, they don't let our people live with an Uyghur identity. Our scholars, PhDs, and writers, film stars, and people who can cause separatism according to the Communist Party are already closed in concentration camps, even died. We believe that the people who protect and respect humanity in open world come and stand by us and say stop these crimes which Communist Party are committing in 21st century. We also hope Netherlands government can do something for us to close the concentration camps and rescue our relatives. Thank you. Lieve mensen, van harte welkom in Den Haag en dank dat u hier bent gekomen om uw stem te laten horen. Dat is niet alleen belangrijk, maar ook heel dapper. Want u weet ook dat alles wat u doet gevolgen heeft voor uw vrienden, familie, heel ver weg hier vandaan. En dat is juist zo verschrikkelijk. Datgene wat de Chinese overheid doet, gevolgen heeft voor mensen hier in Nederland. Dat zou niet moeten kunnen. In Nederland buitelen we als overheden, maar ook met bedrijven over elkaar heen, om maar contact te leggen met China. Om de economische banden te versterken. Om geld te verdienen. En dat mag. Maar er is ook een andere kant in China. Een kant van schending van mensenrechten. Een kant waar geen vrijheid is om je religie te belijden, zoals je dat zou willen. Een kant in China waar je niet in vrijheid kunt leven. En die kant, die laten we in Nederland, in Europa, te vaak onderbelicht. En daarom is het goed dat u vandaag hier bent om dat te doen. Ik heb een hele stapel handtekeningen met namen van dappere mensen hier in Nederland gekregen die aangeven welke familieleden zij missen. Met welke familieleden zij graag contact zouden hebben, maar dat niet kunnen of ook niet durven in het belang van die mensen daar. Ik vind dat verschrikkelijk. En daarnaast heel goed dat u dit toch aan mij heeft gegeven vandaag. Ik zal samen met mijn collega Bram van Ooyink van GroenLinks zal ik manieren zoeken waarop we dit het beste neer kunnen leggen, zodat het het meeste resultaat heeft. Hebben we dit gelijk morgen opgelost? Nee. Maar gaan wij er morgen, ja vandaag mee aan de slag? Dat wel. En via de contactgroep die zojuist met mij gesproken heeft binnen, zal ik ook u laten weten wat de vervolgstappen zijn. Ik ben Martijn van Helvert, ik ben lid van de Tweede Kamer voor het CDA. En u kunt mij altijd, het zij rechtstreeks via Facebook, het zij via de mail of via de contactgroep die net binnen is geweest, altijd benaderen voor nieuwe voorbeelden en om uw zorgen te delen. Elke dinsdagavond om 21 uur heb ik altijd een live sessie op mijn Facebook account.
U kunt er altijd uw zorgen en vragen delen en dan kan ik daar direct op reageren. En ik zou het heel fijn vinden als u dat zou doen, omdat dan zo ook alle mensen die meekijken zien dat dit een probleem is dat speelt en dat niet iets is wat heel ver weg in China gebeurt, maar wat hier in Nederland gevolgen heeft. Dus ik zou u ook van harte willen uitnodigen om aan die sessies deel te nemen op dinsdagavond. Veel dank voor uw komst en ik wens u ook heel veel sterkte. Dank u wel. Ja, wij willen ook bedanken dat u ons hebt tijd besteed en de actie te nemen. Ja. Assalamu alaikum aziz arkadaşlar. Hazır bu kişideki diğerlerini mümkün bazılarına düşen ola, bazılarına düşen ola. Kısaca ben çadırıp koyayım. Bu kişi özü CDA'daki CDA partiyasındaki bir parlamentdeki azası. Biz abiyam kirip materyallarını topşirdik. Aldı bilen bu kişi dedi ki sizlerinki muşunchilik g'ayritinglarga ko'pdan ko'p biz rahmat aytamiz. Ya'ni Xitoy hukumati shunchalik sizlarga besim qilayotgan bo'lsa-mu, oilanglar bilan taklif qilayotgan bo'lsa-mu, oilanglar ma'lum xatarga yetilgan ahvol yuz berish mumkinchilik bo'lsa-mu, qo'rqmasdan mushu jadvallarni to'shqizib, necha yuz kishi to'shqizib bizga mushu fikrlarni kim yo'qotib ketdi, kim tutib ketdi yetkizmişler. Bu şu gayretlerine köp rahmet. Şuna biz bu özümüzdeki koludun kilişçe, güçümüzün yetişçe, gayretimizde, köstümüzde de bununla bazı parlamentdeki partiyalarınki azalar bilen grupma, Xurum meclisindeki yani başka partiyanın adamları bilen ortak qilamiz dedi. Endi bu qisqa vaqt ichida degan aytishlar buniki javobi bo'lmaydi, ammo biz bu ishimizni to'xtatmaymiz. Chuqur buniki natijasi chiqishi biz qo'limizdan kelishcha harakat qilamiz. Agar men bilan ayrim aloqa qilmoqchi bo'lsanglarmi, har seshanba kuni soat 9da mening Facebook'imda men live jonli nimam bor, so'zlashish programlarım bulunup az vakitlerde benden şahsen üzerinde okul soraydıgan soğanlar bolsunum, soğukta sorsanlar bulduğunda ben de kısaca teşekkür ederim. Rahmet. Ağlığın olayda kardeşler Sadık Çenem'in tecrübe verdi. Hazır biz görüşken bu adam CDA Partisi'ndeki Sıroluysa yani görüşmek için biz bile aklımızı kullandı. Cedvelini yeni topşırılganlar olsun, davamlı topşırıverenler qanchalik bo'lsa shuncha yaxshi. Butun o'yin niyatda biz yig'ilgan 230 ga yaqin cedvelni bugun berdik bularga. Bularni hamini ko'rib chiqib, raportlarni ko'rib chiqqandan keyin o'zini qarorini berib, onunki görüşmekçiyiz. Şu cedvelni berilganlar bo'lsa davamlı bersanlar bo'ldi. Qoldirgan kunlarda yana boshqa partiyalardan ko'ribmiz. Qanchalik cedvel bo'lsa shuncha yaxshi. Ularga rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Wake up, Netherlands! Wake up, Netherlands! Why is China coming? Why is China coming? Dictator China coming! Dictator China coming! We want justice! We want justice! Freedom for good! Freedom for all! Close the camps! Close the camps! China fascist! China fascist! Fascist China coming! Wake up, Netherlands! Fascist China coming! Netherlands, stop China! We want freedom! We want freedom! We want freedom! We want freedom! China fascist! China fascist! We want justice! We want justice! China go home! China go home! We want freedom! China go home! China go home! China go home! China go home! Help us, Nederland! Help us, Nederland! We want vrijheid! We want
We want vrijheid! Nederland, help us! Europa, help us! We want vrijheid! We want justice! Help us, Nederland! Dictator Xi Jinping! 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 Communist China! Communist China! Communist China! Communist China! Communist China! Communist China! Vatan Samajirin Pida! Vatan Samajirin Pida! Vatan Samajirin Pida! Vatan Samajirin Pida! Communist dictator! Communist dictator! Communist China! Communist China! China! Shame on China! Terrorist China! Terrorist China! Dictator China! Dictator China! Free as Turkestan! Free as Turkestan! Shame on China! Uyghurs are predominantly Turkic-speaking Sunni Muslims who live primarily in the autonomous region of Xinjiang. Islam came to the region in the 10th century. Prior to Islam, the Uyghurs embraced Buddhism, shamanism, and Manichaeism. Uyghurs embraced Islam in 934 during the Karahanid Kingdom. Kashgar, the capital of the kingdom, quickly became one of the major learning centers of Islam. But recently there have been many reports that Muslims have been forbidden from fasting during Ramadan, forbidden from wearing their traditional dress, and even keeping a beard. As of 2017, the Uyghur language has been banned from schools and a religious crackdown has morphed into a total ban of Islam. They have demolished thousands of mosques, almost 70% in Kashgar city, and confiscated religious books, including the Quran. During nearly 6 decades of annexation, China has systematically pursued a policy of assimilation in order to change the demographics of the region. Through a policy of internal migration which incentivizes Han Chinese settlers with economic packages, China has diluted the indigenous Uyghur population. To put this into perspective, in 1949, Uyghurs represented 75% of the total population, while the Chinese Hans only represented 7%. Now Uyghurs only represent 46% of the total population, whilst the Chinese Han represent 40%. The Uyghurs have a rich history of over 1,000 years in East Turkestan.
China is using its force to pressure the Uyghur Muslims to abandon their values and obey the Chinese Communist Party. This has created new levels of tensions, which China has responded with the use of overwhelming force and political repression. Instead, it is moved by pipeline in a steady flow to China's booming coast, and the gateway to Central Asia is Xinjiang. This reinforces Beijing's perceived need to keep the Uyghurs and other ethnic minorities due to China's geopolitical plans for the region. Thanks for watching another KJ video on fundmypage.com/KJvids. Mijn naam is Tony, ik ben van Amsterdam-Noord. Ik ken de Oeigoerse mensen al een tijdje. Tenminste, ik weet van de situatie in Oost-Turkestan al een aantal jaren. Ik heb afgelopen week heb ik Abdurrahim leren kennen. Ik ben op de Dam geweest. En ook bij het Oeigoerse restaurant waar komende week een meeting is. Ik heb Amali. Kan je ook even filmen? Mirali, sorry. En ik wil even vragen aan iedereen, ik heb een klein tekstje gemaakt. Ja, dat is goed. Ik heb een klein tekstje gemaakt of iedereen de vlag omlaag kan doen. Op een rij kan gaan staan met de hoofd omlaag, zo. We kunnen vandaag geen vuist omhoog houden. Ik wil zeggen, China en vooral de communistische partij is een pad opgegaan waarvan terugkeer ten alle tijden mogelijk is, als er genoeg wilskracht is. Als de mensen in de regering het willen, dan kan het. Als de politieke wil er is, kan er een stap terug worden gedaan. Ik ben hier voor steun, omdat het opzetten en onderhouden van kampen om China, om mensen in China vast te houden, een menselijke doodzonde is en beëindigd moet worden. Het is een menselijke doodzonde en het moet beëindigd worden. Een re-education camp. Ha! Ridiculous! A re-education camp. Who are you fooling? Don't be foolish. You can't fool us. Nazi style. Go crazy, Communist Party. Road of self-destruction. Road of self-destruction for your own government, your own Communist Party. Oeigoeren worden gemarteld en doodgemaakt. Families worden kapot gemaakt en mensen psychologisch beschadigd. Kijk naar de aanwezigheid vandaag in het hart van de internationale recht en de democratie. Trieste realiteit is deze triestheid van jullie. Trieste realiteit hier in Nederland. Historisch gezien lijkt de keuze van het National People Congress om de leider van de partij zonder limiet te laten regeren in maart 2018 een stap naar het begin van het einde van de communistische partij. Zodra een regering een stap zoals deze maakt, is dat standaard de laatste fase van de regeringspartij. Er is niet echt een historisch voorbeeld waar dit wel gewerkt heeft. Veel mensen zullen bij het einde al vermoord zijn, als dieren in een slachthuis. Maar het einde zal waarschijnlijk snel iets laten komen. Xi Jinping, Wang Qishan, Shok Razaki, maak je eigen partij en het land niet kapot. Respecteer de Oeigoeren en andere mensen. Sluit je natiekampen, stop de mishandelingen en voorkom dat deze haat die je zaait terugkomt als een boemerang. Voorkom dat deze haat die je zaait terugkomt als een boemerang. Communistische partij, je weet heel goed dat deze gewelddadige onderdrukking gegarandeerd wordt afgewezen door je eigen burgers. Vroeg of iets later. Roep met mij. Respect our family members. Respect our family members. Respect family members. Respect human dignity. Respect human dignity. Stop the torture. Stop the torture. Stop the martelingen. Stop the martelingen. Xi Jinping. Xi Jinping. Close the camps. Close the camps. Sluit de kampen. Sluit de kampen. What we want. Freedom. What we want. Freedom. What we want. Freedom. Thank you. Nederland, stop China! Nederland, stop China! China line, people die! China line, people die! China line, people die! China line, people die! Nederland,
No more torture. No more torture. We want freedom. We want freedom. Yanımızdım Allah hammalardan razı olsun. Bunun keykin amaçlı yanımızda canlı şekilde hammalarımız görüşmek istiyorum. Assalamu alaikum cemaat. Bugünkü namoyishimiz hazır vaqt to'shdi, hazır oxirlashdi. Bundan keyin balkim yana mushakilishimiz mumkin. Bugun ko'ngilinglardek Suriya bilan ko'rishdik. Bugun Gollandiya hukumatining bir darvozasi bizga ochilgan bo'lsa, Xudoyim bo'lsa bundan keyin texnik ko'p darvoza ochildi. Texnik ko'p partiyalar bilan ko'rishimiz va Gollandiya hukumatini bizning vaziyatimizni kuzatadiganga da'vat qilamiz. İnşallah bundan keyingi ishlarimiz Gollandiya hukumati bilan bo'lgan bog'lantimiz texmi kuchli bo'ladi. Shunga har vaqt masalan bizning mushulaq tuyuqsiz namoyishlarimiz bo'lib qolsa, biz WhatsApp bilan xabar qilamiz. Har vaqt hammalar tayyor bo'lsanglar, chunki ma vatan hammimizniki, urug' tuqqanlarimiz hammimizniki, hammamiz birlikda kuch chiqarib, hammamiz birlikda Gollandiya hukumatini Xitoyga bisim qilib, urug' tuqqanlarimizni qo'yishga da'vat qilamiz. Alloh ishlarimizni oson qilsin. Bugun ishga kelgan barliq qarindoshlarning kelgan qadaminglarga Alloh ko'plab ajr bersin. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat sizlarga.